Friesland heeft heel veel aan Europa te bieden. En ik denk dat Friesland ook bij uitstek een provincie is die kan laten zien hoe je zowel platteland als stedelijke ontwikkeling hand in hand kan laten gaan en in harmonie kan laten groeien. Wij zijn deze week in Brussel voor de European Week of Regions and Cities. Een mooie plek om al je regio's te ontmoeten, maar ook om te zien wat Friesland naar Europa brengen kan en ook wat Europa voor Friesland betekenen kan. Het belang van de VVG om hier te zijn zit met name daarin dat je elkaar weer treft, dat je gezamenlijk op kan trekken. Dat we ons laten informeren, dat is ook weer gebeurd door allerlei sessies. Het is een beetje netwerken. Dus dat denk ik ook de kracht van deze week. I think we can learn that we only be strong together. We in Europe, I think, must be strengthen our coming together and working together on our projects. So I think the two regions, Friesland and Lower Saxony, have much in common, and so I think it's a good future to work together. Het mooie van Friesland vind ik dat je mensen moet kennen. Dus om hier te zijn en mensen tegen te komen die ook in beleidsvorming zitten, dat helpt gewoon enorm. Omdat je straks na deze week gewoon de telefoon kunt pakken en zeggen, weet je nou wel, hebben we het over gehad, laten we even doorpraten. En wat we wel in gezamenlijkheid kunnen doen is, ten behoeve van het bedrijfsleven, onze studenten zo op te leiden dat die passen bij de werkgevers in Friesland. Ik heb vandaag vooral hier in het Europees Parlement gesprekken gevoerd met een aantal Nederlandse Europarlementariërs, waaronder Bert-Jan Ruijsen van de SGP, over een dossier wat we in Friesland natuurlijk ook veel speelt, is de wolf. Het Europees Parlement heeft die status van de wolf naar beneden gebracht, maar ondertussen is de zorg er niet minder om en gaat het ook over gunstige staat van instandhouding. Voor de rest heb ik ook nog gesproken over de lelielijn en onze wens om die ook weer mee te nemen in alle fondsen die er op dit moment zijn en om te kijken welke mogelijkheden zijn er voor financiering. Maar ook om te kijken in het kader van militaire mobiliteit, ja, hoe kunnen we daar een versnelling op aanbrengen dat ook daar de lelielijn in mee kan gaan. Wat altijd mijn opvatting is als ik hier weer geweest ben, dat ik denk we moeten hier veel vaker zijn, want we zijn hier natuurlijk wel wat vaker. Maar in deze week spreken we zoveel mensen en Europa is gewoon ontzettend van belang. Ook voor onze eigen provincie. We kunnen hier heel veel halen, maar we kunnen ook heel veel brengen. We hebben ook gesproken over integrale havenvisie, over de havens in Friesland. Ook hier de integrale havenvisie en de havenvisie hier in Europa staat op een kaart. Dus we hebben heel veel dwarsverbanden. Dus eigenlijk moeten we hier nog veel vaker zijn dan dat we nu zijn. Nou ja, als Europarlementariër vertegenwoordig je natuurlijk gewoon Nederland. Ik vertegenwoordig zelf Nederland in de Regionale Ontwikkelingscommissie. En in die commissie gaan we natuurlijk onder andere over de cohesiefondsen en hoe de regio's zoveel mogelijk gebruik kunnen maken van fondsen die er beschikbaar zijn om zich verder te kunnen ontwikkelen. En dus ja, in die hoedanigheid kunnen we wel zeker de provincie helpen. Friesland heeft heel veel aan Europa te bieden. En ik denk dat Friesland ook bij uitstek een provincie is die kan laten zien hoe je zowel platteland als stedelijke ontwikkeling hand in hand kan laten gaan en in harmonie kan laten groeien. Ja, we gaan een paar Europarlementariërs op tafel zetten. Ja, we hebben het onder oren horen is dat de Europese begroting die wordt nog eersteld. Het idee is dat dat geld niet riekte gaat en dat die dat verdelen over de regio's. Daar zijn wij net een grote voorstander van. Dat hebben we ook in een heel soort groepen wel bepraat. Zeker. En vanuit mijn portefeuille landbouw heb ik mij verschillende mensen op tafel zitten. Carla Boons onder oren en Esther de Lange, kabinetchef van Hansen, de landbouwminister zeg maar, van Europa. En daar hebben we echt sprutsen over hoe kunnen we de landbouw nou toekomstbestendiger maken en welke rol speelt Europa erin en welke rol wij als regio daarin spelen kunnen. Want je bent maar een heel breed gezelschap van een gemeente, zo'n organisaties die ik tegen belutsen binnen bij Friesland. Is dat je zichtbaar hier in Brussel aanwezig bent
En ik heel goed het verhaal van Friesland als regio hier deel is. En ja, dat maak je continu doen. Dat kan net in zo'n mooie week als nou, maar dat maakt vaker doen in opgezette tijden. Dus dat is denk ik de winst die we mooi halen. We gaan heel veel goede zaken ophellen die we nou straks in de Friesland weer in de praktijk meenemen kunnen.